En dan straks vanavond. Je kunt filmen, dat lukt je niet eens. Ja, het ligt volgens mij ook. Ik zie geen vlam meer. Nou, welkom mensen bij een nieuwe video. Dit keer iets anders dan jullie gewend zijn, zeg maar, van ons. Want we bestaan nu 2 jaar op YouTube. 2. De tijd Dus, gaat snel. Ja, maar de tijd gaat echt heel snel, ja. Ik kan nog herinneren dat we bij elkaar zaten, hè? Ja, als je het mij zou vragen, zou ik zeggen van we bestaan nog maar een jaar. Ja, zoiets. Maar 2 jaar? Nee. Gaat echt snel, man. Veel kilometers afgelegd. Heel veel. Ik denk heel veel jaar. Oh, voor alles meegemaakt, ja, niet normaal. Ja, Daar gaan we mee beginnen. precies. Highlights. Of kijkersvragen, zeg het maar. Zullen we de highlights laten zien zo, hè? Wat is voor jou de highlight dan eigenlijk? Ja, ligt eraan hoe je het bekijkt. Gewoon persoonlijk, voor jouzelf? Ja, Of niet per se qua gebouw zijn het mooiste, maar Nee, maar kan dat zijn... bedoel ik. Bedoel je een mooie locatie of de leukste herinnering zo? Ja, dat mag ik zelf kiezen, ja. Ja, wat niet. Alles is kut. Nu reizen nee. naartoe samen. Nee. Dat niet. Oh. Ik vond de eerste roadtrip vond ik wel grappig. Ja, hè? Alsof het heel erg is. Hey. 12 seconds later. Allemaal glazen op tafel. Open haard. Ups. Begin nou alweer, jongen. Ja, ik moet er langs, hè? Ook een slaapkamer zo te zien. Nou, dat gaan we ook proberen, hè? Muziekje erbij. Het is weer wat. Het is weer een heel avontuur. Maar goed, via hier kunnen wij dus niet naar binnen. We moeten toch weer naar buiten. We hebben een ingang gevonden. Laten we hier even exploren. Dat mag je niet zeggen. Zo. Zo. Hebben ze hiermee gedaan? Ja. Oh. Moet je zien wat Pepijn heeft gevonden. Kogels, losse fladders. Zullen ze dit gebruikt hebben om hier misschien te oefenen? Denk ik, deze baan. Oh man, er zit gewoon een vleermuis hier, joh. Schrik me helemaal dood. Ah, zit hij daar! Godsamme, joh. Woe! Alsjeblieft in je bootje. Hé, dat is papier. Ah, vieze vreur. Daar zit een spul ook aan. Nou, we zijn dus bij de huisgedeelte aangekomen. Maar het raarste van dit is... Het is echt verlaten, maar check dit. Kijk dit. Dit is het eerste wat ik zie toen ik binnenkwam. Vet toch? Dit is toch heel vet. Wat blij dat we Airbnb hadden. Ah, die vent was ook wel aardig. Klopt. Ja, Een heel zoektocht om überhaupt die Airbnb te kunnen vinden. ja, echt wel. De navigatie stond op een gegeven moment verkeerd ingesteld, omdat het verkeerde adres of zo stond erop, geloof ik, zoiets. Ja, dat ook nog eens. En dan moesten we hem bellen, hè. Maar moesten we achterlangs gaan, had hij hoofd doen. Ja, iets heel door het raars. bospad Dat in. bos in, nee. En... Maar, het was wel laat, maar hij had wel eten voor ons gefixt, dus Ja. dat was wel wat. Hij zou niet meer daarna doen, zei hij, bij andere gasten. En wij kwamen wij weer half voorbereid aanzetten, alle winkels dicht. Ja, Geen man. eten, niks. Helemaal niks. Nee, joh. Nee, maar ook toen op een gegeven moment ook met de temperatuur en zo toen. Gewoon lekkere temperatuur. Ja. S'avonds op een gegeven moment mooi bij die Airbnb buiten. Ja, dan kon je wel lekker zitten. Hij had wel goed voor elkaar daar, joh. Ja, mooi in het bos, hè? Mooi rustig. Ja. Dat was inderdaad wel heel fijn. Ja, en op een gegeven moment, wat is dat? Hoe heet die?
Met die tv's. Mason Television of zo heet die. Ja, Die bijvoorbeeld. Dat was echt de laatste video. de laatste video van de trip, hè? Ja. En op een gegeven moment dat jij dan nog zo schrok. Met die toeters van jou, Die hè? toetsen, en op een gegeven moment die mensen op de achtergrond hoorden schreeuwen. Schreeuwen, ja, niet normaal. Die schrokken volgens mij nog harder dan dat jij deed. Klopt. Gewoon voor de ervaring, die hele route naar Prison, Ja, 1555. dat is ook vet, ja. En dat we toen ook zo lang doorgegaan zijn. Dat is onze langste nog steeds. Ja. 24, nee, 25 uur, 24 uur lang gewoon doorgaan. Meer dan er 24 uur. Ja, En op een gegeven moment ook de meeste kilometers toen die dag afgelegd. ook ja. Krokwild nog bezocht, dat was ook wel lachen. Niet alleen qua hoe het uitziet, maar de gouden hoer van ons. Ja, maar ja, dat krijg je als je ons te lang in een auto zet. Ja, We mogen weer in de benen en we hebben al een beetje zo'n dag. ja man. Maar dan krijg je dus dat gouden. Als jullie goed opletten, zie je het ook in de video's wanneer ze opgenomen zijn. Ik denk dat sommigen wel opgemerkt hebben. Als we het begin van de dag de video's opnemen, zijn we nog wel Aardig redelijk rustig. gewoon. Ja. En hoe later de dag wordt, hoe drukker en gauwer komt. En botten we naar elkaar zijn. Ook ja, dat ook. Maar we kunnen het hebben, hè? Ja. Dus, Maar dan zeggen hoe vermoeider we zijn, moeten we vaak ook botten naar elkaar toe. En dan is heel snel, ja. Nee. Doe niet zo stom, weet je, zulke soort ja, dingen. precies. En hoeveel Mackies zullen we al bezocht hebben, man? Dan pak je die eigenlijk. Elke video. Elke video, hè? Nee, niet elke Nee, ja, video, ook elke wel trip. Trip, dan dat we weggaan naartoe. Dat is ook aardig wat Mackies. Nou, als je het houdt op een gemiddelde even... 1 keer in de maand sowieso, zeg maar. nee, maar als je het vaak... Als je het op 1 dag, wat is het? Hou het op 5 video's, dat we gemiddeld schieten. Ja, 5 video's op een dag. ja. Klopt. Nou, we zitten al over de 100 heen. Ja, dat is sowieso 20 keer Mackie. Sowieso. Standaard. Wat was voor jou dan de highlight, zeg maar? Mijn highlight. Qua locatie, ja, zal het meeste hebben denk ik wel van onze video's. Zoals de boten zijn van top. Prison ook sowieso wel, maar ook nog van onszelf qua trip. Ook wel die laatste roadtrip denk ik, man. Gewoon die hele avontuur, maar bijvoorbeeld naar die Blue Castle. Hoe lang hebben we die Ja, gelopen? Blue Castle die blijft gewoon leuk. Al die vallen, ja. Dat klopt. Shit man, ik gelijk. Wow. Ik glij naar beneden, ja. Shit, man. Ik zit een beetje vast. Op de camera gaat het. Oh. Waarom gaat ook nooit wat zoals het moet? Ik weet niet. Oh man. Oh, wat zei je nou? Nee, heel die dag die ging gewoon. KUT. We waren bij net die Franse grens ook nog over, hè? Die Ja, we Duck zaten Factory. Ja, we zaten op de Franse grens Ja. toen, ja. Dat was ook wel lachen, man, met die bewaking. Ja, Ja, wij spannen helemaal heen en weer rijden, wist niet zeker of we nog gestopt werden of niet. dat klopt, ja. leuk. Ja, dat is ook wel een mooie ervaring. Ja, dat was ook weer een Mini Cooper, hè? Dat is ook weer een Mini Cooper, ja. Ja, een Mini Cooper. Hebben, ja. Nou, dan begin ik eigenlijk te twijfelen. Toen in Duitsland, toen met, wat was dat? Rennen Nautica. Ja, dat die ja, vrouw stoplicht, boos hè? werd. Ja, ja, Dan ja. vraag ik me af, zou dat ook een Mini Cooper geweest zijn? Weet je niet. Kunnen we nu kijken. Je loopt met een rode licht, man. Luguber! Ja, ja, ja. Tuut, tuut, tuut. En je hebt gehoord, ne? Ja. Dat is verboden, hè? Luguber, wat te zeggen. Kijk, luguber. Dat is leuk. Ja. Maar ja, de allereerste keer toen we op pad gingen, had ook bijna een ongeluk toch? Die sneed je gewoon af.
Dat was net Naar bij de België. Belgische grens. Ja, dat klopt. Ja. Die opa. Die opa die keek ook nog rechts op de snelweg. Ja, die keek nergens naar. Die gaat zo in één keer rechtsaf. Ja, wat? Oh. Ja, lachen man. Ja, veel leuke dingen meegemaakt man. Maar echt enge dingen niet hè? Ik zei, oh, nog echt bang of zo? Nee, niet spannend wel een keer Dat of was zo. ik wel spannend of zo. Of dat je... Door security of zo. Maar verder? Nee. Ja, het enige wat je wel eens hebt is dat je geluiden hoort wat je niet kunt plaatsen of zo, weet je. Nee, je zoiets hebt van, zijn het nou mensen of is het de wind of zo, weet je. Dan is het toen bijvoorbeeld de heavy metal en Heavy zo. metal, ja, was je heel alert. Ja. Hoor je die geluiden? Dat was wel de wind volgens mij daar. Volgens mij zijn die koperdieven boven bezig. En dan ben ik zo alert en dan loop je, wat was ik jou maar geloven, zo langs elkaar Kijk heen. heen, ja. En jij was wel alert, ik was alert met filmen. Ja, eerlijk, jij keek nergens naar. Oh. Nee. Wat ik laatst ook weer zat te kijken was een stukje van ZJW. Ja? Toen, ik weet niet meer voor hoe of wat. Ik was toen aan het uitleggen, moet ik zeggen, weet, van hoe onze verhoudingen liggen. Dat ik bijvoorbeeld, ik kijk altijd omhoog en naar Oh, beneden, zo, ja. maar ik vergeet vooruit te Vooruit te kijken. kijken, ja, Net als ja. die spijker die mij dan hier geraakt Je hoofd heeft. ook, ja. Oegelbende. Steek de fucking spijkers uit daar, man. Ja, klopt. Heb je niet gezien? Nee. Oh, je erop, man. Ja, dit is het litteken nog. Oh, dat weet ik ook. Hier ergens. Ja, die is wel, ja. Hier, die. Ja, Is open, ja. ja, dat is die spijker. We zitten van, jij kijkt altijd vooruit met de camera. Ja. We zitten van, denk nergens bij na. Toen had ik het over ZJW, dat daar een stukje in zat. Volgens mij is dat deel 1 of zo, volgens mij. Met op zoek naar de control room of zo. Ja. Het grote gebouw. Dat we op een gegeven moment de eerste verdieping hebben en dat jij zo achter mij aanloopt en je laat zo die deur los, zodat die ja, dicht valt. ja. Dat ik echt met mijn hart in mijn keel stond van, oh shit, Niet op slot nu, hè? nee. Yes. Is hij nog wel los? Denk het wel. Ja. Gelukkig wel los, mensen. Hoi. Maar echt, ook gewoon qua ongelukken of zo hebben we ook volgens mij niks gehad bijna. Nee, maar snel afkloppen, ja? Ja. Ja, ik heb een keer mijn kop gestoten. Ja. Ja, ik heb het vingers een keer op. Ja, oké, dat heb soort ik- dingetjes. dat maar heb ik ook verder, wel, weet je maar- maar... Kijk, ik heb ook wel, wat is het volgens mij met het ziekenhuis, volgens mij was dat. Ja, volgens mij het ziekenhuis. Ja? Toen in Duitsland. Dat op een gegeven moment dan door de deur heen stapte of zo. Dat ik te vroeg omhoog kwam met Ja, een stuk glas. Klopt. Je zit van in mijn rug of zo. Maar ja, weet van, ja, je hebt redelijk dikke kleding aan. Ja. Dus je ziet het wel en dat is een schram of zo. Maar ik denk dat daar ook wel bij blijft. Ja, nee, mijn haast krel was bij die Hong Pongo. Ja. De hele flat bewoog. Dat heb je ook niet op beeld staan. Nee, helaas Dat niet, vond ik man. wel jammer, maar Daarom. met die trap op. Maar toen gaf je mij ook nog op de kop ook nog. Hè? Jij wist dat, zeggen. Moet toch iemand de schuld geven, hè? Nee, ik had er geen last van. Ik liep er zo onderdoor. Voor de Ja, mensen wel. die het dan niet weten, die het stuk niet kennen. Een trappenhuis wat gewoon normaal zo omhoog gaat. Ah. En dan alle plafonds waren even hoog. Alleen Ja. als je naar het dak ging, was het plafond net Iets lager weer. Hij loopt zo mooi verder. Ik niet, iets langer, dus paf! Ja, vol tegen het plafond aan. Zo. Oh man. Ja. Dan krijg je ook zo'n nuchter antwoord. Ja, het scheelt dat ik genoeg haar bovenop heb, zegt Ja, hij. dat wel hè. Het hielp wel, dat zou ik wel echt zeer hebben, ja, denk ik. Dat denk ik wel, want ik voelde het in mijn voeten nog. Zo. Gelukkig blijft het nog steeds leuk om te doen. Ja, dat is het belangrijkste toch? Ja, maar ja, kijk, het is voor ons ook natuurlijk niet echt alleen maar urbex en video's maken natuurlijk. Hè. Het is echt een Nee. hobby voor ons en met een heel pakket eromheen. Precies, ja, gewoon even lekker weg, minimaal 1 keer per maand. Dus Ja. dan filmen we gewoon, ja. Dat zien jullie eigenlijk niet eens alles, zoals jullie gehoord hebben net wel. Oh, trouwens, ja, ik zeg, het beste is dat we een GoPro ervoor hebben, dus we zitten wel een keer naar te kijken, zoiets om te halen. Maar weet je dat we trouwens ook mondkapjes verkopen bijvoorbeeld, daar steun je ons mee. Dat geld gaan we bijvoorbeeld dan gebruiken voor een GoPro. We hebben nou ook fotoprints te koop staan. Dat weten heel veel mensen nog niet eens, hè? Nee, mensen weten veel de website nog niet eens te vinden. Nee, precies. De website kun je ook bekijken. Daar staat eigenlijk alles ook op. Er komen nog veel meer foto's staan die jullie eventueel kunnen kopen ook. Op verschillende formaten, canvas, glas, van alles. En
ja, vraag gewoon een kleine percentage extra voor dan wat het inkoop is, zeg maar. Om zo een beetje te hopelijk ook te kunnen financieren. Want ja, het is wel een dure hobby, hè. Dat is het zeker. Ja, man. Het is niet erg hoor, dat het heeft me kost al- of wat dan ook, maar... Het heeft me al een auto gekost dus. Dat sowieso, hè. Ja, man. En ja, we hadden laatst op social media, Instagram, Facebook wel een post uitgegooid dat we zo'n video zouden gaan opnemen. En jullie hadden wel ook wat vragen, dus laten we die even bijpakken nu maar, hè. Ja, denk ik wel, hè. Ja. De kijkersvraag, zoals jij zegt, hè. Dat had ik net toch al benoemd. Ja, daarom. Gewoon zo'n zwart scherm Snap zo je. en een groot beeld zo voor bam! Bam. Kijkersvragen. Kijkersvragen. Let's go! Nou, de eerste vraag is van Miss XUNO _. Wat is jullie mooiste locatie en wat is het gekste wat jullie hebben meegemaakt op een locatie? Mooiste, ja, dat hebben we net ook al een beetje verteld eigenlijk wel, of niet? Ja, maar kijk, weet je wat het is? Dat- Kijk, ik snap die vraag, snap ik altijd wel. Alleen, elke locatie heeft iets unieks. Kijk, de ene is volledig ingericht, de erg zegt van, wow. Dan kijk je bijvoorbeeld naar Cemetery Day bijvoorbeeld, Ja, ja. die is helemaal leeg. Maar als je dan ziet hoe die natuur dat overneemt, Zeker, ja, dat is heel dan vet. zeg je ook weer van, wauw. Klopt, ja. Dus het is maar net hoe specifiek je het gaat bekijken. Precies, waar je naar welk punt je bekijkt, inderdaad, ja. En een grote hal vol met graffiti, Oh. ja, er is misschien geen zak aan. Alleen soms zijn er kunstwerken tussen, waardoor je ook weer zegt van, wow. Klopt, ja. Klopt, maar soms ook niet alleen het gebouw zelf, maar ook om daar te zijn, bijvoorbeeld omdat je zelf ook al meerdere foto's bijvoorbeeld gezien hebt, dat je eindelijk daar bent en rondloopt of zo, weet je wel. Dat kan ook wel wat hebben, vind ik. Ja, van dat je er echt geweest bent. Ja, precies. Toch gevonden en toch geweest en zo. Mhm. Dus vandaar. Ja, heel veel verschillende locaties. Ja, de gekste dingen. Nou, ik denk qua gekste dingen dat je dat toch moet kijken. Net zoals, wat was het toen toch? Die man die stok pakt, die Ja, dat hebben we ook nog, hè? Klopt, die gekke Die- Fransen in België. ja, die vertikte het om met Engels te praten of Belgisch of maakt niet uit. Hij bleef maar Frans. Klopt. We zitten van, en dan staan wij allebei daar met onze kop van shit, wat gebeurt er ons nu? En wij Ja. echt zoiets hebben van oké. Dan begin ik tegen hem te praten met een gebrekkig Engels en dan nog met Duits en alles door elkaar. En alles door elkaar. Ja, ik ook gewoon compleet de weg kwijt ben en dat die keel dan in één keer op een gegeven moment in één keer op een stok pakt en zo in één keer naar die locatie loopt omdat daar mensen zouden zijn. Dat ik zoiets heb van hoe ver ga je man? Ja, die was echt agressief, echt boos gewoon. Ja, die was echt boos. Snel weggegaan, goed afgelopen gelukkig voor ons. Ja, maar ja, zo heb je ook wel dingen. Wat is dat toen toch? Dit vond ik ook wel, ja, niet echt eng. Dat was wel grappig, dat je zwerven die je niet in de gaten, waar je gewoon langs liep. Ja, ja, lost skate was dat. Ja. Lost skate. En ik weet niet meer hoe dat ging. En op een gegeven moment was het in één keer, hadden we hem door. Ik stond aan de ene kant, jij stond aan de andere kant. Ja. Er lag een deur schuin zo. Ja. En op een gegeven moment dat ik tegen jou nog zeg van, doe rustig, doe zachtjes. En jij stapt van die deur af, jongen, en dan ligt het maakt me een klap, joh. Oh. Ja, mooi man, mooi. Maar ja, dat is hetzelfde, maar ook iets, maar dat is later af geweest. Villa SS, Villa SS, wat hebben we daar gedaan, meegemaakt? die heeft ook op geen stijl gestaan. Die Villa Oh SS. ja, dat is die nazi-bunker Ja. toch? Is dat? Ja. Met die deur die in één keer dan op een gegeven moment, dat het zelf niet eens doorgaat. Nee, gewoon de achtergrond zie je gewoon dichtklappen terwijl Ja, er de deur in niet één keer wind dicht gaat, was ja. of iets. Nou, we zijn op de eerste locatie aangekomen, een verlaten villa. We dachten in eerste instantie heel erg getrashed, maar nog verborgen schatten zijn hier te vinden. Ik ben benieuwd wat dat is. Hou ons YouTube kanaal sowieso in de gaten, dan ga je vanzelf de video's zien. Voor nu dan gaan we verder exploren. Ja, niet dat wij Ghost Hunters of paranormaal zijn, totaal niet. Zoals je onze video's wel ziet, maar dat is gewoon wel heel apart. Nee, daar zijn we te nuchter voor. denk ik. Ja man. Maar het is ook niet dat we zeggen van er is wel of niet iets, maar gewoon dan Nee. kijken we later onze eigen stories terug. En dat ons gewoon in één keer opvalt dat die deur in één keer gewoon zo in één keer dicht gaat. Ja, en man. je zegt van, Echt oké, raar. raar. Ja man. Kijkersvragen. Let's go. Next, Urbex Dort. Komt een beetje op hetzelfde eigenlijk neer. Zijn jullie ergens op een locatie bang geweest of dat jullie niet vertrouwden toen jullie er liepen? Ja, eentje. Maar dat is niet bang geweest of zo, maar dat is eerder gewoon in de zin van, wat is het? Weet je wel, dat je het niet kunt plaatsen. Met de wind, net als met de wind en met mensen. Kun je je nog herinneren, ZJW met die mensen die er heel veel lawaai maakten, dat wij bovenin stonden? Oh, dat, ja. Dachten we nog dat het eerst security was of zo? We zaten nog even te wachten, een beetje te eigenlijk verstoppen eigenlijk zelfs. Ja.
Maar later maar zoveel lawaai gedaan dat het kon geen security zijn. Nee, dat was gewoon te. Horen die mensen? Licht gaat even uit. Ja. Dat was Ja. echt gewoon te. Die liepen, volgens mij liepen ze met stangen overal op te slaan en te Ja, doen precies. en te schreeuwen. Maar ze hadden ook geen gereedschap of iets bij Nee. zich dat je zegt, oh, wil je stelen of wat dan ook. Nee. Dat ook weer niet. Maar later liepen we er gewoon langs heen en dan liepen ze met een mobiel een aantal foto's Ja. te maken van een aantal rare dingen. Dat we zoiets hadden van, dat is niet eens urbex, maar Nee. dat wij de link eerder legden van richting koperdieven of zo. Ja, dat is misschien Maar- later dan terugkomen of zo. Ja. Ik heb geen idee. Dan hebben we voor de rest nog iets raars meegemaakt. Ja, maar wel echt als best wel gevaarlijk eigenlijk. Die was het Chinese restaurant of zo, was die afgebrand was. Ziet hoe dit direct ja, door. dat is de naam, ja. Die, ja. Liepen gewoon bovenop die balk waar hij gewoon helemaal afgebrand is. Ja. Ja. Maar als je een beetje weet waar je moet gaan staan en dat soort dingen, dan kun je het ook als je het een paar keer doet, dan, dat kun jij denk ik ook wel beamen, is van je kunt op een gegeven moment als je bij locaties of ergens loopt, ondanks dat het niet vaak belopen wordt, je kunt toch zien wat looppaden zijn. Ja, precies. Die Dat zijn wel, toch ja. anders Klopt. plat, zeg maar. Nou, Urbex-paden noemen we dat, hè? ja. Ja, en dat kun je dus ook met dat soort dingen, Klopt, met ja. de Dragon, dan kun je dat ook zien. Dat Dan kun je klopt. echt precies zien van daar ligt gewoon zand allemaal op hoopjes, even heel stom gezegd. En dan op een gegeven moment verderop, dan zie je gewoon echt dat het echt plat getrapt is. Ja. Dus je Klopt. weet dat mensen er vaker overheen gelopen zijn. Klopt, dat wel. Maar ja, veilig is het nooit, hè? Nee, maar ja, dat is hetzelfde. Weet, van, dat heel veel mensen, die zetten gewoon hun voet neer en klaar. Ja, die kijken nergens naar. Kijk, bij ons gaat het al zover dat wij onze voet rustig neerzetten en Ja. weer rustig druk Klopt. uitoefenen. Wat veel mensen ook niet eens zien of opvallen. Nee, maar ja, dat hoeft ook niet, toch, hè? Nee. Kijkersvragen. Let's go! Hier, dat is wel een leuke vraag voor jou. Oh, Is vanaf Facebook dan, hè? ja? Dat is Lola Pix, is dat. Gefeliciteerd. Ja, ik ben eigenlijk heel benieuwd hoe jij en Pepijn elkaar hebben leren kennen. Oh, dat is ook een goeie inderdaad, ja. Hoe we elkaar leren hebben kennen. Ja, dat gaat al heel lang terug, volgens mij. Toen waren wij... Nou, dat hoef ik niet te zeggen. Dat zal wel sowieso 15 jaar geleden zijn, denk ik. Nou, Dat toen we ook, nog echt broekies waren nog, Ja, hè? broekjes waren echt klein, toch? Ja, man. Woonden we ja, niet dezelfde straat, wil ik zeggen, maar Bijna. bijna, ja, wel direct de omgeving, laat ik zo zeggen. En we zagen elkaar wel eens gewoon op straat, van groeten elkaar wel en zo. Maar echt, connectie we hadden of zo, dat niet echt. Later kwam nog naar school toe. Zaten we op dezelfde school ook nog eens, hè? Ja. En ja, het leuke daarvan is eigenlijk, we vonden elkaar allebei heel apart. We vonden elkaar heel raar. Ja, wat? Allebei andere types. Precies, ik had vroeger nog echt van die hip-hop tijd, weet je, die wijde broek aan, wijde kleren, gewoon heel groot. En hij liep daar op school met zijn bomberjack, Nederlandse vlaggen, lagen op alles zo. Ja, en dan zag je, op die school was tenminste altijd groepjes, weet je wel? Waar echt, ja, zeg maar, hier had je de Turkse mensen, de Marokkaanse mensen, Ja. nationaliteiten. En dan heb je de rockers ook nog, dan heb je hip-hop. En dan heb je Pepijn. Maar iedereen werd altijd in hokjes geplaatst Ja, daar. precies. En bij hem dacht je, ja, hij hoort bij het hardcore groepje of zoiets, weet je, die kant. Als Ja, dat heet. hardcore groepje, Precies. nazi, racist, Ja. daar word je dan gelijk ingeduwd Ingegooid, omdat je ja. daarvan houdt. Klopt. Maar op schoolplein zag je hem overal. Hij zei, zit hij daar, zit hij daar, zit hij daar. Ik dacht, een raar type ook, joh. Wat is dat, ja? Nou ja, na die school heb ik nog een andere school ook al bij elkaar op school gezeten. Maar nooit echt gechilled of wat dan ook, zeg maar. Dat nooit echt Nee, het was gedaan. eerder een keer hooi of wat dan ook met voorbij lopen en dat was het, maar meer ook niet. Nee, precies. Nee, echt helemaal niet. En eigenlijk sinds het opstarten van het kanaal eigenlijk, ik denk een halfjaartje ervoor of zo misschien. Zoiets, ja. Want hij was verhuisd van Almelo naar Hengelo kwam ik. Ja, bij jou dichtbij te wonen eigenlijk ook. Hij woonde die zat bij mij in de straat. Buurman, ik kon gewoon van mijn balkon naar jou kijken. Hé, Ja. weet thuis? Oh. Ja, man. En toen, ja, eerst heb jij daar ook nog heel lang gewoond, wat Ja. we überhaupt niet eens van elkaar wisten. Nee, klopt. En toen op een gegeven moment heel sporadisch, volgens mij buiten of zo een keer, dat we elkaar een keer zagen. Dat we zoiets Ja. hadden van, Jij ook hier? ja, wat doe jij hier? En toen op een gegeven moment, was het toen toch? Toen was ik bij elkaar over de vloer geweest en zo ook. Ja, maar het was toen ook op een gegeven moment, toen het echt eigenlijk begonnen is. Is toen op een gegeven moment, omdat jij dus daar woonde, moest jij klussen. Nou, dit laten we nu eruit, hè?
Moest jij klussen, toen zei waar je al zo lang mee bezig was. Want op een gegeven moment had je eerst instantie bij mij gereedschap opgehaald. Klopt. En toen op een gegeven moment denk je van, nou weet je wel, breng maar weer terug wanneer je klaar bent, zo. En toen op een gegeven moment, volgens mij volgende dag of 's avonds laat of zo. 's avonds laat was dat. Ik was toen na 12 nog bezig. Ja, zoiets. En toen op een gegeven moment, toen, weet je, je vrouwtje was geïrriteerd. Toen was het op een gegeven moment van, ja, bel hem op, of weet ik veel hoe dat ging. Bel je vriendje. Ja, zoiets, ja. En toen ben ik komen helpen op een gegeven moment. En zo is eigenlijk een beetje dat contact gaan rollen eigenlijk. Door een klus die niet kon klaren. Wat nooit leuk. En mensen denken, nee, tot 12 uur 's avonds, wat heb je allemaal gedaan? Nou mensen, ik moest 4 stoelen in elkaar zetten en een kastje. Ja, maar jij had dus middags had je het gereedschap al opgehaald. Ja, ik was in de middag begonnen, vroeg in de middag af. Ja, aardig vroeg, ja. Maar op een gegeven moment, s'avonds op een gegeven moment had ik jou aan de telefoon hangen. Zag reinig en doe je niet normaal. Ja. Ja, zo is het eigenlijk begonnen, ja. En toen heb ik gehad over het kanaal. Ik wil eigenlijk al wel een tijdje een YouTube kanaal beginnen, maar ja, waar moet je beginnen, weet je, wat wil je op het kanaal doen? Je moet toch iets doen wat je leuk vindt, toch? Ik dacht, ja, ik urbex eigenlijk altijd al, toch? Waarom geen urbex kanaal? Maar ja, om het alleen te doen is ook niet echt wat. Dus, zo is Pepijn gekomen, hè? Allebei tijd over. Ja. Ja. Maar op een gegeven moment, ja, zo is het eigenlijk ook uitgegroeid inderdaad. Maar zit van, nou, toen was 1 keer toen die tijd dan mee geweest met urbexen. Nou, op een gegeven moment waren we eigenlijk, ja, dat staat ook allemaal op onze website beschreven, eigenlijk meer in de zin van fuck it. Ja, precies. Ja. Nou, gewoon proberen, we doen het gewoon, kijken wat het wordt. Geen doel, niks. Nou, gewoon eruit zijn, hobby. Ja, precies. Fotograferen, filmen en gewoon op internet zetten, delen. Ja, nou, leuk. Ja, precies, dat is het. En voor de rest, nee. 2 jaar later doen we precies hetzelfde nog steeds. Dat is geen planning. Zal het niet komen, man. Ja, we proberen het wel iedere keer, maar iedere keer gaat het mis. Ja, er is gewoon niks voor ons. Nee. En ook al hebben we iets gepland staan, dan gaat het wel weer anders mis. Ja, want zelfs met die roadtrip ook. 3 dagen roadtrip. Ja, ik ga een lijstje maken, alsnog. Zijn we daar, hè? Dus zitten we daar op de laptop, zitten we nog te kijken. Welke hebben we, waar gaan we heen? Zo gaat het bij ons. Ja, het is hetzelfde met Roodhoos. Ja, man. Dan heb je alles in Roodhoos, is van tevoren gepland, met eigenaar vastgesteld. Oké, dan komen we, gaan we filmen en weet ik het allemaal. En dan komen we daar en dan op een gegeven moment, camera kapot. Ja, camera doet niet. Oh, maar dat was zo kloten, hè? Een zandkorreltje die vast zit op die recordknop. Ja. Echt gewoon van die dingen die je niks aan kan doen. Nee, hè? En dan loop je daar op een gegeven moment op de hoop dat hij maar filmt en dat alles goed gaat. Ja, hè? En hoe neem je op? Met de camera aanzetten en uitzetten. Ja, precies. Want start-stop werkt niet. Nee. Maar het is gelukt, hè? Ja, dat wel. En nog goed ontvangen ook nog zelfs de video. Ja. Hè? Want ja, Pepijn zou vragen of hij mocht delen in de Facebookgroepen ook, zeg maar, van Bommelerwaard, zeg maar, waar de American Roadhouse stond. Zo wouden we delen. En zo waren we eigenlijk ook weer benaderd en gevraagd, hè? Of we ook een interview eigenlijk wouden. Ja. Zo is eigenlijk een balletje gaan rollen. En dus dit is eigenlijk het resultaat. We staan in de krant. Ja. Dat staat hier wel in. Ja, dat is een close-upje voor jullie straks even maken, dat jullie kunnen zien. Maar de online artikel kun je natuurlijk ook zien. Hè? Het is precies hetzelfde artikel. Maar ja, het is wel lachen ook dat op papier gewoon hier staat. En niet heel klein ook, moet ik zeggen. Hè? Nee, het is een behoorlijke pagina. Ja, man. Dat is wel lachen, ja. Ja, dat was echt zo'n locatie wat we gewoon puur kregen we door als in de zin van een gerucht of een roddel. Ja. Nou, ik heb de familie wonen, dus ja, dan kun je snel navraag doen. Ja, dat bleek inderdaad zo te zijn. Nou, op een gegeven moment de eigenaar inderdaad bericht. Nou, daar konden we heen. Ja, tuurlijk. Ja, het is ook een soort urbex natuurlijk, hè? Daarom, ja. Het is een verlaten gebouw. Kijk, los of het dan even met toestemming gedaan wordt, maakt niet uit. Maar het is toch leuk om dit te zijn. Nee, dat zeker, ja. Nou, weet van zoiets wil je dan ook natuurlijk delen met de mensen die er nog een geschiedenis, een herinnering aan vast hebben zitten. Ja, zeker. Ja, nou, de urbex groepen, ja, kun je het wel inzetten, maar dat is dan toch heel algemeen, precies, niet specifiek gericht. Nee. Ja, op een gegeven moment inderdaad van die plaats zelf dan benaderd. Nou, bleek dus dat het dus één groep bleek dus van een plaatselijke krant te zijn. Ja. Dat we het niet wisten. Nee, ja. Ook weer zoiets. Geen nou, goedkeuring hadden we en hun kwamen toen op een gegeven moment de vraag aan of ze er een artikel over mochten schrijven. Ja, nou, mag van ons, ja, waarom precies, niet? Waarom niet bij deze? Ja, het is toch legaal, hè? Ja, wordt gesloopt, dus... we willen het graag delen, dus ja. Dan is het allemaal niet erg, ja. Kijk, als nou gewoon een
zeg maar, een normale Urbex locatie was of zo, dan zou ik wel eerder 2 keer nadenken, zeg maar. Aangezien het dan, je weet maar nooit hè, dat het heel, hoe zeg je dat, anders kan uitpakken ook voor je locatie. Dat heel veel anderen daar naartoe willen dan, als het niet gaat gesloopt worden of wat dan ook. Dan is er geen toekomstplan bedoel je, geen bestemmingsplan. Ja, precies. En dan krijg je te maken met overlast en zo. Precies, ja. Ja. Dat moet ik allemaal niet klopt. hebben. Ja, dat heeft volgens mij, ik wil mijn handen er niet voor in het vuur steken, maar het is volgens mij hetzelfde met de Blauwe Engel. Ja, klopt. Dat is ook net zo, ja, die ging ook uit. Ja. Volgens mij liep dat op een gegeven moment ook in één keer helemaal storm, dat mensen daarheen zijn gegaan en nou is de Blauwe Engel verplaatst. Ja. Verplaatst, ja, klopt. Ja. Klopt. Ik denk dat dat ook wel met elkaar te maken heeft gehad. Ja, dat denk ik ook wel, ja. Ja, man. Ja. Ja. Het is en blijft wel leuk. Dat zeker, hè. Maar dat is het hem ook. We doen het ook gewoon niet met een doel. Nee, zeker niet, ja. En dan op een gegeven moment in één keer, dan is het toch de media die het eigenlijk oppakt. Dus je iets hebt van oké, dit zijn wij niet gewend. Wat moeten we ermee doen? Ja, we willen gewoon lekker op pad gaan. Hè? Even genieten. Ja. We filmen het en that's it eigenlijk. Ja. Wie het leuk vindt, vindt het leuk, denken we. Ja, als je niet wilt kijken, kijk je niet. Hè? Ja, precies. Ja. En dan kom je tijdens de edit erachter dat hier de camera gestopt is. Verder heeft hij helaas niet opgenomen, we hadden nog wel een tijdje gepraat. Maar goed, ik denk dat de video ook wel lang genoeg geduurd heeft. Hè? Ik hoop dat je in ieder geval een hele leuke video vond. Een keer wat anders dan je normaal gewend zijn van ons op een zondag. Maar goed, we bestaan nu ook dan 2 jaar. En voor de 2 jaar hebben we nog een mooie mijlpaal behaald. Want, check dit. Ja, we hebben de 1500 abonnees gehad. En nu al zelfs meer alweer. Dus super bedankt. En ben je nog niet geabonneerd, doe dat sowieso even. Want volgende week komt er gewoon weer een Urbex avontuur uit. En een hele toffe ook, zeg ik. Ben je benieuwd welke locatie we bezoeken dan? Hou onze social media sowieso in de gaten. Want daar vind je ook altijd de trailers en zo. En dan zien we je gewoon volgende week zondag weer. En bedankt voor het kijken weer. En voor alle support hè. Heel fijn weekend mensen.